We zijn in Colombia. En als je het mij vraagt, is Colombia een van de beste plaatsen om te vissen. Er zijn tarpons, grote tucunaris, payaras en alle zeevissoorten. Opgevangen door mijn vriend Alejandro, gaan we nu richting Bahia Solano. Shaki krijgt een biertje om zich op te peppen. Terwijl Alejandro en ik een heel goede tijd hadden, was Shaki bezig te pinaren. Is een rak! Die andere mensen vangen grote vissen, ik vang mooie vissen. De tweede dag vissen. Ik heb vandaag een koppel bij me. Ik weet niet of jullie ze eerder op de show hebben gezien. Maar ze zijn gisteren gaan vissen, dat was een beetje zwaar. Nou, voor mensen die nooit hebben gevist op zee, vooral voor couperas, poppen en dat soort dingen doen, om het gewoon te gaan en te beginnen is heel moeilijk. Dus we hebben besloten mee te komen met ons vandaag, om te kijken hoe en wat we doen. Oké. Mooi zijn als die Cubera zo die hele vogel opslikken. Dat is een grote Cubera verloren. Dit is een mini hoor, dit is een mini Cubera dit. Nee, bij Pastino gegooid. Had die gepakt. Die zijn gelijk achter de stenen gaan gesneden. Ik heb hier de kans niet gegeven, want een mini vis. Ik bakel hem naar binnen. Nee. Dit is zo'n bij de saaier deze vis hoor. Dit is niet echt een Cubera. Gewoon een ander snapper zo. Que merda! Ahí, ya es grande. Ik heb alles eruit moest doen. Alles. Ik heb het bezig gewonnen. Waarschijnlijk had ik mijn lipje vast. Ze haak los te gaan. Beter kan het niet. Shit. Nou, oké, ja. Ja, dat is Jimmy hier hoor. Dr. Jim met een magie op een koffer. Oké, dat is mijn adem. Ik kijk als Amas. Zo. Jammer. Maar Jim. Wat about die foto daar? Ja. Ja. Dat die. Met hem weg helemaal gaan komen. Deze mensen kunnen liever die dag hier laten. Het gaat allemaal zo traag. Het lijkt net alsof jij op het werk bent, hè? Nou, ik heb het opgegeven voor de dag. Dus maar kijken wat er verder gebeurt. Blijf voor je. Overal vissen. Wel, dit is Anushka. Waarschijnlijk een van de meest competitive vissers die ik ooit heb gezien. Ze heeft vandaag haar grote bite niet gehad, maar ik ben zeker dat het wel komt. Good luck, Anushka. We gaan nu een beetje trollen voor sailfish. Ik wil dat al lang doen, nog nooit gedaan eigenlijk. Heel simpel. Je hebt die setup, je lijn. En dan een soort backup leader gewoon. En daarna een swivel met een snap. En daarna je onderlijn. Met een cirkelhaker aan. En daar gaan we een ballyhoe. Een ballyhoe is een soort baitfish. Gaan we daar aan riggen. En langzaam trollen voor sailfish. Interessant te zien. We hebben ook, als je kijkt naar het water daar.
on artificial pieces and sets. And then I'm based on a tracker that the one on the field first year is the funnel. En dan kom je achteraan. En wanneer zo'n zeelvis zit, haal je dat weg. En je zet je beet in de plaats en dan vang je hem. Dat is het gauw voor dat doen. Ik ben bezig te trollen met die baleeuwers. Een van die vogels is met water gaan om dat ding te pakken, die aas te pakken. Het is vast. Dat is eigenlijk. Daar komt ie. Banano, ¿qué tengo regalizo? Voor het eerst dat ik zie dat de vogel vervangen is met de hengel. In zijn bek. Ah, hier zijn we toch aan het rollen. Cirkelhoek. Catch and release. Yeah. The Birdman. Alejandro Bird. Naga. Ik zag iets achter die van ons aankomen. Het leek op een zeelvis. Maar het lijkt een dorado te zijn. Mahi. Eso para el vela. Claro. Tenía mucha tensión. Sí. Él tiene que coger la carnada y sacar. ¿Ya me entiende? Ah, het is last van die griep hoor. Hier. Midden op de Pacific Ocean. In Colombia. Woe! Ah. Ahí, mahi. Veel kleuren, hè? Listo. Listo. Dat is onze dorado. Het ruikt. Grande. Después ahora. Thank you.
Zijn er nu al een tijdje aan het trouwen voor Sailfish Bella, hoe ze het hier noemen. Maar tussentijds vang je ook Mahi Mahi op dolfijn. Cesar heeft al eentje gevangen. Het zijn mooie beesten, alleen hij was ver toen hij sprong. Hij heeft een paar mooie jumps gemaakt. Ik vis op mijn oude combo. Een Terramar stok en een Calcutta 400. Ik heb er al een haai mee gevangen, Frans Guyana. Ayumara's. En op zee ook. En ik haal hem steeds binnen. Kleine stootjes. Maar altijd die druk wel houden. Yes. Vis is duidelijk nog niet moe. Ik heb hem bijna. Shit. Okay. Fish coming up. Woo! Deze vis noemen ze dolfin, of Mahi Mahi. Thank you, Alejandro. You want to release? Yeah. Strong fish. Hij is sterke vissen. Toch even wel even wat zuurstof. En hij drukt. Kijk, hij is wel mooi weg. Woo! Yes, man! Thank you. Het is nog een ballyhoo die ook niet meer goed zwemt. Wat ik ga doen. Ik ga gewoon door zijn plek doorheen boren. Water voor je. Dat is je goed zwemt. Ja, maar hij is te bijten. Wel, het is een Mahi Mahi. Ik heb een ballyhoo hier aan. Die niet meer goed zwom. Ik had een hoge boot door zijn bek. En het hoge pak. Ik bedoel dat ik een touw moest geven. Heb ik ook gedaan. Maar het is zoals een stukje vis al weg. Dus hij wilde niet meer bijten. Dit is Akando. Ik heb het in deze video. Olé. Ahí viene. ¡Yes! ¡Bella! ¡No! ¡No te ofrecen en línea! ¡No te mandes en línea! ¡Para atrás! ¡Woohoo! ¡Jump! ¡Ey! ¡Para aquí! ¡Tira para aquí! ¡Alejandro, tira aquí! Ok, vamos a ver la que es Sailfish. ¡Ey! Sí. Conorrea. Oh, shit. Ahora no me voy a decir el fish.
como era aquí. Grande. Eso es un... Anzuelo. ¿Qué pasó con el anzuelo? Si hubiera sido por decir, por la llegada de nosotros ya. Hey boy. Full spanning. Vas a morir hoy de sailfish. Son teasers, metan a... ¿Cuántos metros de línea hay? 80. Ya sé. Dime, ¿cómo es la line? Ah, no, mucho. 200. Todavía alcanzaba. Sí. Correr. Claro. Es grande. Preciso, aquí estaban los pájaros. Arrecho. Y ahí estaban los voladores también. Dat is bezig te zoeken naar onze sailfish. We noemen ze al twee gemis. Ik heb er hier weer een mahi mahi. Dorado, zoals ze hem hier noemen. Veel mensen in Amerika noemen ze de dolphin. Ik ben net lekker een lunch gehad. Fantastische lunch was dat hoor. Korte stroken, hè? Korte stroken. Kopen. Nou, dat was makkelijk als je zo'n setup hebt, hè? Dat zijn low gear tranks. Met een trefala, extra heavy. Je kan hiermee alles doen, hè? Daar zou natuurlijk een grote maling vangen. Zal ik hier toch gebruiken om tarpon te vangen in Trinidad? Zie. Hey, ik wil een sailfish nu hebben hoor. Ik ben moe. Va dentro. Cuidado, cuidado. Va dentro. Genoeg getrouwd. Tijd om weer naar huis te gaan. Gereed te maken om morgen weer te poppen. Adelante, yo le podemos dar más alto. Muy cubera, ¿eh? ¿Cubera? Sí. ¿Grande? Que todo esto es roca. Abajo. Rima, Alejandro, alles op de bodem hier staan. Alles op de bodem hier staan. Parco? Better coming up. Coming up. Na een kleine cubera gevangen te hebben, besloten wij terug te gaan naar het schoon water en daar kregen we instant bite. Die geweldige size. Maar blijft een mooie strijk hoor. Pargo. Pargo? Sí. Yo no lo alcancé a ver. Yo sí.
parecido con el Jack. Orel, ¿no? Pargo. Pargo. Ok. It's coming. Yep, Pargo. Snapper. Cubera, coming up. No, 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 Tegenwoordig is gesaaid en deze gaan we direct te gaan. Dat was snapper zo, deze beest is verschrikkelijk sterk. Hoe lang je ook bezig bent als je het water zet, gaat die gelijk doen. Ah, montado en la piedra. Hoor op haai, oké? What is it, Alejandro? I think it's pargo. Vera? Yes. Ooh. You got the A. Okay, fish coming up. I see. Look, kill the little cubera with this man, dude. That is a monster, this. Soy gela. ¡Cubera! See how you gaff. See how you gaff? You hold the shot, you gaff. Alejandro Linares. Nou, als je het nieuw is, Alejandro en Jarl zijn op dezelfde dag geboren, dezelfde maand, hetzelfde jaar. Ze zijn identical non-twins. Eentje heeft lang haar en die andere heeft geen haar. Salsa in Colombia! No, Alejandro en ik hadden vandaag weer een goede Cubera dag. Maar laten we kijken hoe Jarl zijn dag eindigt. Dit is echt een workout hoor. Ja, kijk, ja, hoor. Heb ik mij in die stenen gebracht? Ik voelde gewoon van la piedra. Ja. In de rocks. Ja, net had ik al Cubera. Alweer is mijn lijn gesneden. Een steen onder water. Maar gelukkig heb ik mijn popper terug. Kijk die tanden. Extra owner hooks, owner split rings. Kijk het touw, hij heeft het echt gerampaneerd. Mijn knoop was goed. Zie hoeveel touw? Gesneden. Ach ja, hoort bij het vissen. Volgende. Op aan Gangnam Style. Gangnam Style. Gangnam Style.